Dus de eerste keer dat ik hier kwam. Echt weer. Ik ga nog nooit naar een scootjes jongen, maar ik ga hem wel even goed inlezen. En ik ga een encyclopedie verklaren jongens maar. En die man die heeft er ik wel door dus... Ik kan wel 3 of 4 worden, dat is maar dan, en zelfs een vlaagjes van 4. Zeg maar. En maar ik zit heel tussen wat en wat eerst niet. Ja. Als je een hele moeilijke route dan zit net zo vol als jij hier niet. Dit stukje nemen ze dan officieel gaan vieren hier. Maar dat is gewoon Siederboorn al. Ja. Dus, dat wordt een lang cruiserrek. We beginnen 2 uur, hè? Ja. Nou, als je zulke skiftige wien krijgt en zulke lietse rakjes en je krijgt hem 1 keer verkeerd, dan ben je heel en achterover. Ja? Dus dat kan goed gaan. Waar het jullie winnen gaat? Oh, ik denk, kijk daar wel een uitspraak op aan. Jazeker. Ja? Ik denk snets. Snets. Nou, dat verhaal die daar ook in, dat men dat kind hebt missen. En bolze 2 en grauw redden. Als zal de hele vrouw ik failliet gaan, het scootjeshilm blijft altijd bestaan. Goeien en welkom bij het allereerste scootjesjournaal van het jaar 2013. En dat komt vanzelfs vanuit Grauw. Ik zei het wel vanuit Grauw, maar het is bij Grauw. Hier op de vierde ier lezen we met us memmenskip de Batavier. Dat dus uitsturingen wij komen. Er zijn wat dingen oors, het ziet er wat oors uit, maar er ben ik weer een hele hoop dingen hetzelfde. Want scootjesielen, dat verhoort het net zo volle. En hij is net meer op de radio, maar nog wel alle dagen bij Ustegos. Klaas, hij zal zijn analyses hoe de wedstrijden gaan hier bij de SKS-zielerij en aanstik bij de IFKS. Hij zit dus gewoon bij mij op het bankje. Verder hebben we een gast, Lodewijk Meter. Zij hebben een nijscootje. Huzum het een nijscootje. Joet waren ze weer viertjende. Hoe dat nou kan, maar zo'n nagelnijscootje, dat is de vraag. En Klaas, die het ex zijn eigen peteer. En dat doet hij Joet met Margje de Jong. Zij zit in de commissie van Grauw en alles daarover komen we aanst te weten in het scootjesjournaal. Maar dat werd het eindsom giet, daar beginnen we vanzelfs mee. En dat is het wedstrijdverslag. Ik jou het woord aan Elke Lok. Nou, de wedstrijdverslag kan heel simpel altijd in Grauw beginnen op hetzelfde plak. Dit is de man die hem al zien had. Dit is ik een nieuwe skipper, tegen Klaas van der Meul. Die is omkeeper, opvallig op wat zijn. En ziet een meter op jou, die denkt ik van dat het misschien nog wel wat bibberig wezen kan. Had je zo'n eerste dag. Nou, dat wie ik een lange sleep die het voortgaan. Bij de Halbertsma-fabriek in Wij en dan de Pikmaroer en dan op de Wierde. En daar waren ze pas loslitten. Want de start moest nou wezen op de Wierde hier. Dat wie net oors. Die start wie bij de PS3. Dan naar Siederboorn hier, dan weer waarom naar de 10 heen en weer om het eiland heen en dan weer waarom. Die start, ja, dat weer wel heel frappant. Daar zit en dat show hem. Dit zijn dus de onderste skippen en die zoen Joert dus ik de baas wezen. Ljouwert zit erbij, Lemmer zit erbij, Grauw zit erbij, Langwart zit erbij en die zoen baas wezen. Maar waarom wie die nou baas? Er gebeurde eigenlijk iets heel vreemds in dit stuk van zaken. Want je die oren skippen, die konden hun eigenlijk dwingen zo lang mogelijk trotten varen naar die orenbootjes. Maar wat dienen ze? Ze gingen al in race. Ze waren benauwd voor de drokte. En dat betekende dat
die orenman helemaal terugkomen kennen zoen. En dat Lemmer en Grauw voorlopig en Langwaard, dat wie in de eerste skippen die te zwargen, dat ze goed in het klassement komen van deze Dijvenjoer. Is die een mooie koeltje, een beetje meer als van een moon. Nou, je ziet de lemsters hier voorbij stoen binnen var iedereen losgang. En dan komt Ljouwert direct nog aan. Maar ja, dan moet Ljouwert weer op de Lemmer draaien. Het is altijd dan een beetje behind natuurlijk in Grauw. Maar ik de wie die hiet wel wie die, maar sa wie die, nou ik weet net. Nou, de Lemmer is voorlopig baas, want daar moet dus Ljouwert op draaien. Hoe komt het dan met Langwaard? Nee, ik denk dat Langwaard er ik maar achterlangs met jij hebt. En die moet zelfs ik nog achter Ljouwert langs. Nou ja, ze ga je dan mij dat van te krijgen dat het alweer wat een griebus is, zeker in zo'n eerste cruiserijtje. Want dan ga je deun achter elkaar langs en dan maak je paard wat ziekje. Een prachtig gezicht van de meesten dat die dat zeggen. Maar het wie en het eerste cruiserijk wie ik nog wel mooi, want dat wie een stuk of 5, 6 slagen stiert erin. Maar dan komen we dus bij de heugste tonnen en dan komt Langwaard is er aardig tussen Troscoot en die komt onder bij de tonnen. Nee, dan gaat Lemmer Stroest er dan toch oerheen en dan moet Langwaard voorlopig even belezen aan, maar die zielen naar een mooi tweede plakje ta. Maar de lemsters liggen dus voorop. Nou, dat lijnen ze vorig jaar ik in Grauw zo'n ze het diskeer wel horen kennen. We zien er heel benijd naar. En Langwaard, de shows al dus even achterom. Van wat komt er achter u aan? Nou, een heule griepers. En dan zie je dat bij namen de hele mannen die hier even deun achter wat zijn los. Maar en dan var Zuidwest ook ergens parkeren om die tonnen te komen. Er waren geweldig zielde wie in Huldal eigenlijk geen ervaringen. En dat is op dat nauwe wetter dan toch wat te sissen. Nou, en dan krijg je dit prachtige gezicht. Hè? De hele vloot die gaat op wij naar de 10. Prachtig is dat. Eerste fjouwer is er wat uit, want Ljouwert scoorde ik nog gewoon. En Grauw kwam erbij. Ja, die fjouwer die lijn voorop. Grauw bezocht het even binnen terug te komen bij de Lemmer. Maar ja, Lemmer zit Jaap Jongsma achterop. Nou, die zwaait wel dat de deun bij de tontjes en de boordjes los gaat. Dus die komt er echt net tussen. Grauw beziekert het. De Ljouwert beziekert het. En daarachter, ja, dat is werkelijk schitterend. Hoe die man al je bezocht om zo heug mogelijk daaruit te komen. Want daar weer al een griepers. En dan zou je dat snitst altijd wat oors door. Die gaat dan weer naar beneden. Die denkt van misschien heb ik daar wel wat meer loop, wat meer wien. Want die oren die komen er wat achter de bosjes te zitten waar de wien bij komt. Maar het weer dus een prachtige set. En dan kom je bij de 10. Ja, en dan moet er wat gebeuren. Snits hier heel tegen bij de boordjes langskomen. Die is dus wel van een ongeveer 12e plak opscoot naar een 4e plak. En Bol zit er vlak achter. En zij zoen dan dat gotje naar de voorsenta, de kopgroep om in Tour de France te spreken. Daar zoen er naar bij komen. De rest zoen daar net meer in slagje. En Pieter Meter had je wel wat nonchalant de handen in de boezen. Maar het wie daar ik in de 10 een beetje een drokte van je wel. Dus de eerste fjouwer die kwam er wel terug. Dat wie geen probleem. En Snits en Bol zit ik nog wel. Maar dan komt die oren. En die komen er scoren er al hier in elkaar. En ze willen al hier om het heugste. Want ze weten nou, je moet een goed plakje hebben. Want er zit net zo heel volle in deze route. Dus ziek je en verrotten om dat plakje. Nou, het ging al je deun bij elkaar los. De gieken bij elkaar boven deks. Maar net iemand had de zaag uit de roef hellen. Zodat het er al je nog bij zit. En hier zit Jelle Rijnga, Dirk-Jan Rijnga, die zei van zoek er nog tussen kennen. Zoek er nog voor de hele mannen om heug krijgen kennen. Nee, dat krijgt er net kleer. De lemsters liggen dus altijd naar voorop. De slag moest even om het eiland heen maken worden. En je ziet, er zit alweer aardig wien in. En dan komt Langwaard er al weer achteraan. En dan komt Grauw achteraan. Ja, dat lijkt het alweer nog mooi. Maar dan komen we op de I weer. En er zit de Lemmer daar, die draait daar bij die bosjes. En die oren, die zielen gewoon terug. Dat is Grauw. Grauw zielt gewoon terug, hard snijden, tonneta en Lemmer moet er achterlangs. Dat die met een heul eind achter Grauw los. En die moet ik nog achter Langwaard los. Dat die de grote misser van de Lemmer. En Grauw komt dus het eerst om het tonnen. En hij eerder bleef mij die skipper Douwe Visser. Hij doet even de hand naar hem. Jongens, wat mooi. Hij raast het ik even nu. Helemaal clear. Want hij leidt voor en hij weet wel, het is verschrikkelijk moeilijk om elkaar voorbij te komen. En Jaap Zwager die denkt aan het Langwaarder roer van, nou ja, dan maken we maar zien dat we een tweede plakje horen kennen. En dat is misschien wel mooi. Snits en Bols het bezachten wat naar voren te komen. Zie het elkaar ik mooi wat dwars. Snits zoeken uiteindelijk dan toch nog op een 4e plakje rijtje. Maar Bols het bleef op het 6e plakje hingen. Want dat houdt Leeuwarden nog farm. Zijn broer ziet een meter. Mooi, prachtig. Het onderskip even zien is mooi in de portret zetten. Nou, dan kan Pieter Mederik verder in deze race.
Maar je in Grauw. Grauw die zoeken alleen maar uitrennen. En die gaat op wij naar de finish. En de rest bleef ongeveer op hetzelfde plakje. Ze zitten daar achter Langwar en de Lemmer. En dan prachtig een show voor het publiek. Als je dit zou joggen. De nummers 4 en 5 en dan komt de rest daar achterom. Nou ja, dit is Grauw. Alweer op wij naar de finish. Want die zou alleen maar de show vervol maken. En hij is verschrikkelijk blij. En ik, die man van Langwar, die hem nog zo ben, verschrikkelijk blij. Maar de grote winnaar van Joert in Grauw op de Pekmar en dat wie is Douwevisser van Grauw. Die in de slag, tweede route, zeg maar, tweede kruisrek. Ja, je hebt die toch bekende ton in één keer helje. Hè? Ja, die wind die skift even. Alleen maar die weer uit de wal waaien. Wij houden hem zo lang mogelijk bij die wal. En gelukkig, we kregen hem ook uit de wal. Dus door de hartstikke heeg erin. Maar dat vonden we helemaal net zo erg dat hem net helje kon. Want hij werd minder. Maar dan had die oren die achter die lijn, die hebben volle jeder minder. Dus wij moesten maar een lies klappen. Die moesten volle grutte klappen. Dus dat vond ik helemaal net erg. Wij zien het niet een goede skifting. Ja, en ze hebben een liedje uitje die met die tonnen. Ja, dat is een moment van ontlading, wist wel. Want ja, Grauw is altijd een prachtwedstrijd. Maar er zit wel druk op. En ja, als dat dan zo slaagt en dan ik nog zo'n mooi handje voor, is wel lekker. Winnen op Thuiswetter, dat is vanzelfs geweldig. Grauw wint Joet, de eerste wedstrijd. Dan Langwar, maar Jaap Zwaga, de Lemmer wordt tredde. Snits vierde, Ljouwert, maar Centimeter vijfde. Bolzet eindigt op het zegde plak. De hele mannen op het zondeplak. Jennewoord wordt achtste. Drachten wordt negende. Het Jereveen eindigt op het tiende plak. De Jouwer, Olfde, Tolfde de Zuidwesthoeken. Woord zijn met debutant teken Klaas van der Meulen. Trettjende. En we woen zo graag oors. Maar veertjende. Lodewijk Meter. Huzem. En die is direct de gast. Dadelijk praten we even over hoe dat kan, Lodewijk. Ik moet eerst nog even vertellen dat we ook nog muziek in deze uitsturing hebben van Blue June. Ze zit al te wachten. Maar Klaas, eerst do. Want dit wie dien allereerste keer. Net als verslagjouwer, maar als taskoger. Ja. Hoe wie dat? Een feest. Een feest? Want ik dacht, wat doe ik nou? Ik doe deze 3 weken, zat het publiek het beleven kennen dat het optimaal geniet het van het scootjesiel. Dus ik wil het bij de sponsoren op het starteiland van de commissie Grauw. En later bij zeg maar, de Bobo's, de supersponsoren. Bij, op een ponton van Hotel Oostergo. Ik had zo best aan Simone. Ja. En ik daar aan de kant het wie even wreed. Die wrotterij van iemand doe ik Huzem naar dat ziende plak. Ik denk, wat doet het goed, Lodewijk. Ja. Doe maar. Maar doe zeg ik dingen die ik op water nooit jongen. Dus het wie even ik zeg in een vlagje, een vleugeltje, ik oors net jongen, nou al. Het wie even wreed om er net bij te wijzen. En voor de rest wie het een prachtig feest. Hij is nog goed wagen om net te komen? Nee, en ik ben zo nou en dan naar een radiootje sprongen in sloep komt te jaren. Hoe men had geld het die, maar hij deed het goed. Hij deed het hartstikke goed. Dus ik vond het leuk om het te jaren. Dus ja. ik wil van mij alle plezier. Het wie plezier. Het wie mooi om het ik op deze manier mee te maken. Prachtig. Joeg dan daar commentaar? Ja, natuurlijk. Ik brulde en ik raasde. En het wie krijgt, ik denk, hoe ze zijn bij de microfoon. Ja, maar ze zetten zelf de radio even zachter om mij te hebben. Ja. Nou, dat wil wel even een moment van dan wordt alles weer minder vreed. Even, hè? Ja. Hoe vreed sprutsen, Lodewijk Meter. Het scootje van Huzem. Je hebt een nijscootje. Je hebt een grote plan van het zil nou oors. En toch worden je hem wegvietjende. Ja, maar die grote plan die hebben we nog. Dat is gewoon simpel zo. Dat leid ik net aan het schip. Gewoon een hopeloze stad. En in de minder slagen steeds. En geluk met mij, zelf een paar foutjes. Maar ons schip leidt het net. Nee, ik protesteer je. Oh. Bij hij krijgt, jongen, daar stond een ziende plak daar vast. En dat was echt vorstelijk. De rost in de tusken. Dat is dus het is al net zo deprimerend. Daar best er vuil bij was. Hoe verdorie kerst er bij een viertje nou zak? Ja, nou, het is gewoon in gevecht. Ja. Nou, en vorig jaar die ervoor hebben we nooit geen gevecht hand. En we vechten hartstikke dik. En met deze weet niet hoor. Ja? En, maar waar lijkt hem dan nog dat is dan ziende plak waar wij juist? Nou, dat is gewoon wedstrijdziel. Ja, maar dat wie nou juist de bedoeling, Lodewijk, dat nou beter ging. En dat is nou net slagen. En, maar ben die man dan net berekenen voor haar taak? Tuurlijk. Ik had gewoon een gouden ploeg op. Ja, maar dan zei het leidt hem net on het scootje. Nee. Maar wel leidt het dan vol om? Dat leidt hem gewoon zelf. On de bemanning, de skipper, je bent nog net goed
inzielt? Wij binnen uiteindelijk nog maar, wat ben we aan de gang? 3 maand, 4 maand met het schip. Ja. Nou, ik hier het nadeel er ik nog bij dat ik hier op een gegeven moment de meting. Nou, voor mijn 400 meters, nou, dat weet ik nou, 14 dagen weet ik dat. Dat is helemaal misdrom, want normaal zit daar dus een 2 weken voor. Ja. En ik had er 2 maanden op wat je met, dus ik had 2 na vakken. Daar ben ik krek een week mee aan het stoeien. Dat moest verhoren worden. Ik mijn 400 meters winnen er meer. Dus, maar ik moest voordat ik niet naar je vak meisje kon, dan moest ik natuurlijk wel de 400 meters weten. Ja. Want anders is het gewoon Nee, veel dat te kind lief. net. Of Dus te daar is grut. te kwartier aan om die goed te rijden en goed in te zullen. Te kwartier, een hier is altijd, dat is eigenlijk Dat is voor altijd ons al, ja. We hebben al Ja. te gauw gehad. Nee, maar ik met ziel. Dan moest ik gewoon hier een ziekje. Ja, Ja. laat me het even Jaap Zwaga. Vriend die met lang waren, weet helemaal niks. En nou dit hier, zetten we er een paar keer verder, zeg ik. Ja. Ik zei, Jaap, het wordt oors. En Jaap zei, nou krijg ik hem in de macht. Ja. En dat ding voel ik, dat zei ik maar tijd hè. Ja, dan moet je gewoon tiert hebben. En ik heb altijd een heel mooi voorbeeld, dat is Drachten. Nou, Drachten, die jongen die zit er nou zo hierop. Ja, Albert. Nou, dat wie in het begin wie dat ik. Ja, dat wie gewoon, Zieken. ja, dat wie ik ziek en dat wie die Albert Week 14 en 13. Maar die jongen had echt de kans aan van de commissie om dat allemaal uit te zieken. En die kans krijg ik. Wat dat ik dan Huzum is Huzum natuurlijk prachtig. Nou, want wij zullen denken, want wij krijgen gewoon, ze zitten net zien mij binnen 3 jaar moest er dat schip bij hebben. En dat hij ik bedrachten is dat ik net zijn. Nee. Maar hij zit er nou wel bij. Ja. En hij wie maar, er is maar een minuutje achter die oren hè. Ja, wel, nee, Dus dan 30 keer, seconden. 30 seconden, twaalf. is ik niks. Mijn horloge vleeg vooruit om is daar ik nog wat niks. afstand van, daar wist Ja. er vlakbij. Maar vorig jaar moest altijd na 4 minuten, 10 Daarom, minuten dan kwam die oren al het water op en dan Daarom. wist er voort bij. Ja. Maar ik denk dat, ik misschien wel wat underdog Calimero effect. Ik denk het kan wel feller dat je hem nog iets meer pittiger erbij bent. Ja, nee, die maar- man heeft wat gambling. Wij zijn zo fanatiek als de eten. Dat is Ja, echt niet ja. normaal. Maar ja, dat zit ik begonnen met de staat. We zien gewoon verschrikkelijk min in die staat. En als er min in de staat Ja, bent, maar dan is dat het mis. die in die hennen droom, dat hij zelf. Dat ik zelf Maar dan niet. nog- Helemaal puur mijn eigen schuld. Ja, Ja. als dan, oké, de wust weer fjitjende. Maar heeft dan Joert Wolsang gevoel van, nou, er zit echt meer in? Ja, er zit volle meer in. Er zit gewoon volle maar meer in. het Joert, schip. hier staat ik al. Ja, zelf Joert hier. dat. Hoeveel verslagen stond dit hier? Ja, dat binnen. Ja, maar 6. Hoeveel was het ook? Dat zit ik net. Ziende. Nou, ik hoop het. Ja, maar dan moet het wel beter gaan als Ja. Joert. Het zit ja. erin. Ja, maar het zit Maar de erin. zong naar Wolkest, dat ziende we. Ja, tuurlijk. Ja. Dat, Maar misschien wel dat een viel kind- stik wel. Van, Ja, nou, tuurlijk. als het naar die 10e plaktas kost, zoals Joert, Ja. dan heeft het gevoel. Ja, ik ben geen skipper, dus. Wij hebben meerdere wedstrijden in de hand. Wij Wij hebben gewoon meerdere wedstrijden in de hand van hier natuurlijk. Dus ik ben een proloog, ik sexte. Dus dat zit er gewoon in, maar dan moest er gewoon bij zitten. Als er in de stad er net bij bent, dan is het gewoon mis. Ja. En dat is hier ik mij. Dat Ja. het wie gewoon hoogloze staat en dan de roos gewoon achterin. En achterin is verschrikkelijk volle strijd. En voorin is het wat minder strijd. Ja. Want dat is een beetje meer op elkaar letten. En die herinneren er gewoon uit aan. Ja. Nog even oer, want we hebben het nou over Jim, maar oer de uitslag van Joert. Nou, ik vind het van mij bijzondere, waar ik heel blij om ben, is Jaap Zwaga, die erbij is. En dat moest even zien. Dus Grauw en Langwaard profiteren Joert van die winstskifting, dat wie net samen wat. Dat kost, en omdat ik op een wal stiek, ook dat nou heel mooi Ja. zien. Lees Dat eens die uit. vlaggen, nou in één keer ging die wind wel 50 graden om. Die romheen, in één keer. Dan moest geweldig aan boord iemand die het op een vleugeltjes letten, die zeer dat direct. En als het net zegt, de lemmer zegt het net direct, reageerde dus iets te laat. En wat voor wie haast direct voort en oren ging direct ben terug. En dan denk ik, je moet haast aan boord. Iemand die dat uit de 14e gaten, die zei, daar gaat die wien om, dan komt er uw kant uit. En je dat ik? Nou ja, maar dan moest ik wezen. Dan moest er Dan wezen. moest er wezen, maar dan moest ik heen. En dan moest er direct Ja, reageren. en dat rest net altijd natuurlijk. Hè? Nee. Als er daar zit en dan krijgt hij winstskifting, ja, dan heeft het geluk. Maar bij. als het even te lang troshield in de Ja. verkeerde richting en dat weer met de lemmer even zat geval, en dan bist u het haasje. Maar ben je- het is dan ben je apart. voort. Jaap is hier opgegroeid, bemanningslid West van Grauw. En die had dat in de gaten. Ja. Je gebeurt en die profiteert ik Ja. direct. Ja. En dat overzeld. Dus dat vond ik wel heel mooi te zien. En in de achteraan, ja, dat wie echt van de kant hou ik. En zat jij maar tussen drukten. Ja. Man, dat ze hem geen leren. Ja, dat grot je weer. En dan konden ze er net aan taak komen, dus ja, dan gist. Ja.
En dat gaat de komende 2 weken nog meer gebeuren. Je druk hem ertussen. Drukken hem ertussen, waar je met de gewoon ja, maar dat is geen fruit te komen. En daar ben ik gewoon gigantisch mee omgegaan. Kun je dat nou nog, groeit dat in de rin van de weekend? Nou, ik zie gewoon het eerste hier. Het eerste hier is bij deze wedstrijd eigenlijk gewoon een geweldige training. Samen met het bescherm. Ja. En de veroorzaakt weer wat ontskip. En dat kiest hij nou gewoon meten. En nou ja, we dan naast als 2, 3, 4 binnen, dan hoop ik hem er toch echt voorbij te krijgen. Ja. Hartstikke mooi, dank u wel Lodewijk. Dus je die verhaal even aanboest. Niks te danken. We hebben muziek. Blue June. Pien, hier is het eigenlijk, hè? Ja. Maar Blue June is de artiestennaam. Vertel eens even, heeft er wat mijn scootjes heel nice? Ja, op zich wel, want ik kom uit Aardeboorn. Dus sowieso grauw ben ik altijd wel bij te zien. En ja, de oren, ja, ik ging ook altijd wel heen naar de feestjes natuurlijk. Want dat is jongens ik altijd gezellig. Dus, maar ja, ik vind het heel leuk om te zien. En ik snap het soms net helemaal hoe het gaat. Maar ik probeer het altijd wel te volgen. Ja, ik vind het heel leuk om te zien. Maar daar is meer verstand van muziek. Nou ja, daar ben ik meer mee bezig. Dus ja, dan ben je er weet je er iets meer van, ja. Oké. Speel je voor u, welk nummer is het? Dress to Wear. Oké. Blue June. Block my open mind and mingle in my head. You can't see, shouting to my only wardrobe, looking disbelief. There's nothing taught to roam around the house, and finally I feel time's running out. I've got to make a choice, can't hesitate no more. So I'll take another dress to wear, create trouble in my head. After lots of broken nights, I fall back to sleep. Before you notice the wrinkles under my blue eyes you cannot ignore. So I take another dress to wear, create troubles in my head. Oh, the night becomes a way I fear. Oh, let's find me now a dress to wear. Oh, the night becomes a way I fear. Oh, let's find me now a dress to wear. Blue June. Klaas, wat zitten we hier eigenlijk nog net? Ja, nou zit Markje de Jong bij u. Ja, Margje de Jong zit hier bij ons op het bankje. Dan is er even hinnescoot. Want ja, dan neemt alle dagen een eigen gast mee. Die stoot uit Keersnest. Dit Ja. is Margje de Jong. Hallo. Hoi Margje. Hoi. Lees uit, waar is Margje? Nou, misschien dat Markje het is, maar eerst even waarom het Markje uit Keersnet. Dat is punt 1, wat een persoonlijke afwijking van mij, dat ik nooit goed onthouden kan waar het Markje is. Maar we treffen elkaar alle jaren, want zo'n 2009 is Markje het eerste vrouwelijke en ik het enigste vrouwelijke bestuurslid van de Schotse Commissie Grauw. De oudste Schotse Commissie van al deze wedstrijden. Ze is ik de bijbesisser van Seberen de Jong. Pakensisser van Seberen de Jong. De pakensisser van Seberen de Jong die commissie mee opzet net. Dus het is een vrouw tussen het geweld van al die maljen. Secretaresse, schreeuwt alles in het Fries. Ik zie die Hollandse sponsoren. En die maakt wel betalen. Maar als ze het net verstaan, is het ik best. Als ze maar betalen. Wat intrigeert jij om dit verhaal? Nou, je het vooral
hoe beleef je hem nou zo'n overwinning van de oude visser en het Grauwster scootje? Nou, daar ben we zelfs heel wies mooi, maar die overwinning van dat Grauwster scootje. En ja, dat is mooi. Douwe is uw skipper. Dus wij zijn wies met Douwe en mooi dat skip zelfs. En we zijn heel wies met die overwinning. Ja. Want ja, werd wij dit jaar van is kampioenschap. Dan kwam er in 2009 in. Ja. En dit skip moet het kampioenschap worden. Ja, nou is een kampioenschap natuurlijk. Ja. Is ik al... En je hebt een scootje en je hebt een skipper. Ja. En hoe is dat nou? Hoe is die verhouding? Ja, dat scootje is van ons. Hè? Dat is van het dorp. Dat scootje, daar doen wij alles voor. En wij gaan Douwe daar nou als skipper op. Je hebt iets in de Berend. Daarvoor natuurlijk Berend zien uit Joop. En Douwe is een fantastische skipper op je scootje. Ja. Daar is niet mis mooi. En waarom best ook daar nou in Markje? Ja, ik ben al van jongs af aan belutsen bij het scootjesiel. Mijn pa was destijds al commissielid. Daar krijgt het al wat van mooi. Ik heb een vriendin, Nienke van der Veen. Haar huid weer vakkenist op Grauwster scootje. Toen ging ik als famke van hier een fjetje. Dat wie eerder. Dat wie eerder. Die woont mij nog een keer in het waterdonderen. Maar dat hebben wij al 10 keer met elkaar bepraat. Dat is wij vrede, dat is wij kleer. Maar dat wie eerder. Dus eerder weer vakkenist. En toen mocht ik mooi. En ik riep dan mooi een bemanningslid naar alle wedstrijden daar. En ja, je bent fan. En nog wel later, toen we het al weer ben ik in de vrijwilligerskamer bij het Grauwster scootje. Dus daar staan we op de controleposten alle jaren. En je ging met de list door het dorp. Dat zei Volker Hoekstra dan. Dan kist ik wel even mijn list trainen. Ja, wist, dat doen we. Want wij halen zo van dat schip. Maar wie die grote dream dan net om bemanningslid te worden? Nee, maar dat wie in de tijd van Joop Mink weer dat uitsluiten. Daar kwam geen vrouw aan boord. Nee. Maar dan heb je nog wel met Berend traind, lopen. Ik ben een keer, daar had ik Berend vrij. Berend wie mijn achterboorman. Ik zei mooi een keer mooi te trainen. Ja, dat mocht. Nou, dat had ik hier een keer doen. Want ik ben een beetje kjel worden van Berend. Waarom? Nou, Berend die kon wel, die was streng aan boord. Die kon goed skellen. Streng of? Ik goed skellen en vlokken. En toen dacht ik van, nou, dat doe ik niet weer. Nee. Maar wat betekent nou zo'n scootje van Grauw voor de Grauwster Meerschap? Dat betekent een soort. Ja, dat scootje, wij rennen, dat is denk ik wel bekend. Wij rennen alle jaren met een list. Bij de Dwarenlands. Hoeveel haal je hem op per jaar? Nou, duizenden euro's. Ja, maar hoeveel? Nou, nee, exact weet ik dat bedrag niet. Maar het is maar 40, 50, 60? Nee, dat is wat te vallen. Dat is te vallen. Maar goed, uit die meerschap halen wij een soort centen. Wij vinden alleen nog, ik begin wel wat met de tijd, maar dat het list erin net helemaal meer van die tijd is. Dat jij toch bij het scootje ziet? Ja, je hebt het scootje. Wij vregen nou als ze vreun willen van uw scootje. Nou, dat is onvoorstelbaar. Online? Net online. We komen nog ouderwets met een donateurskaartje. Als ze dat invullen willen. Nou, dat is fantastisch wat voor reacties we daarop krijgen. En hij heeft nou een hele close relatie met zijn skipper, Jem Skipper. Want het is eigenlijk een snitser. Het is een snitser. Nee, wij hebben een goede relatie met uw skipper. Ja. Daar is, maar stel hij doet het net zo goed, je wordt erin. Dat is geweldig. Dan hebben wij geen klein. Die het is geweldig. Ja, nee, het is een hele goede skipper. Maar stel het wel net. Ja. Je pa had het mij maken met Ulben, dat wordt net nee, dat wordt net. Nee. En doe? Ja, doe gewoon Ulben, die gingen er en toen zijn ze bij de Grauwster. 60 hebben we het dan. Ja, dan hebben we het heel lang nog van mijn tijd. Ja. Ik moest nog bijna worden. Maar de kisten verhaal wel en dat ze graag mij Albert Wester doen, skipper, meid ze willen hebben. Ja, een Grauwster. Een Grauwster, een eigen man. Wat binnen deze case natuurlijk net accepteerd werd. Nee. En toen gaat het een hier in Jan 60 van de wallijn. Maar nou is Douwe Visser, dat is eigenlijk een snitser. Is het nou eigenlijk meer het scootje of is het eigenlijk meer de skipper wat je hem bindt? Nee, het scootje bindt dus. Ja. Dus als de skipper net goed genoeg wijze zo, dan vertrok er. Nou, ik weet niet dat ik het zo streng stellen zal, maar dat denk ik wel. Ja. Dat skip is dus eigen. En dat skip is een goed skip. En daar hebben wij nog een hele goede bemanning op vanzelfs. Ja, moet jij eens hut wezen? Had je in zo'n commissie zitten? Nee, dat valt wel te. Ja. Nee, we zijn net hut. Nee? Nee. Nou ja, je mag dus afskiën nemen van hier, toch? Dat is natuurlijk in het verleden. Ik wil, ja, dat zou dan matten. Ik denk dat we daar dan wel goed voor uitkomen. Sjoe Grauw heeft wat dat betreft wel een groot vaardig gehad dat hij hele goede skippers had. Dus net die vrede beslissingen nemen. Die vrede beslissing binden er nooit. Die hoeven je hem eigenlijk net te nemen. En die hoop je ik net. Nee, maar je hebt wel een lijn gehad. Daar zijn meer Grauwster bemanningsleden op het schip. Dat vinden wij natuurlijk. Ik vanwege Biening mooi aan het dorp is in herkenbaarheid. Het is, dat scootje is natuurlijk, dus dat herkennen we. Dat hebben we wies mooi. Maar het is ik altijd
fijn als er gewoon wel eigen mensen op zitten. Die uit het dorp zelfs wel komen. Maar je kan toch ook zeggen, krijgen ze het Heerenveen. Er zit net in Heerenveen te spelen in die voetbalploeg. Wat kan dat verrekken? Als ze maar winnen. Ja, maar dan denk je wat grutter. En ik denk dat we in die zielerij, vind ik het mooi. Als er wel... Maar een snitser skipper, dat hindert niks als er maar wint. Maar dan moet je hij maakt wel een aanvulling van zeker een jongens uit de Grauwstermierskip. Ja, en zit daar dan druk op? Als dat dan net gebeurt, hebben daar discussie over mijn skipper? Daar hebben we wel eens wat discussie over. Maar stiet er ook wat op papier of staat er nee, daar zit niet door. Nee, van Grauw. Wij hadden er niet door op papier. Dus daar hoor je altijd discussie. Daar hoor je altijd wat. Dat bleef een bepaalde verhouding. Maar wij hadden er wel Grauwste jongens op gelukkig. Nou is dit hier, ik zal even zeggen, het zien naar je vakken, 8 naar je grutzeilen in die vloot. werd enorm investeerd in de tijd van crisis. 4 ton hexagouwachtig even uitrekken en dit hier. Allemachtig. Wat een jeldspul. Is dat net om gek van te worden? Ja, ik wil er persoonlijk net gek van. Dat net. Maar er gaat wel enorm soort in om. Ja. Hoe hou je hem dat wat liek? En snappen de meesten dat wel, dat aan maat? En sponsoren nou weer een keer? Ja, wij hebben zeker binnen nu de sponsorenclub. En vanuit de Meerskip wordt dat wel enorm ondersteund. We gaan naar Geek krijgen dit hier. Van een sponsor. Een sponsor? Die familie die zei van... En neemt dan zo'n sponsor, ja, het mij nog net denk ik vanwege de reclame, maar zet je hem daar dan een naam op? Of? Nee, de meesten boeten daar niks op die scootje. Ja. Maar wij maken dat wel even kenbaar binnen de Grauwstermierskip. Dus binnen de Grauwstermierskip telt het dan even het Joost. En wat was het zo'n geek? Hebben we net wel €5.000. Zou ik ze waard? Ja. Klaas, er is nog 30 seconden. Wat was het echt nog van haar witte? Wanneer had het een gevecht is in een commissie tussen al die verschillende macho's en dodertusken? Ja. Al die macho's, nee, ik ga ze onder de tomme Klaas. Dat is geen gevecht. Nee. Je zet dus de macht van het Grauwste scootje. Ja. Die Jood inworden is te danken aan Markje de Jong. Markje de Jong, die blootsteende in die brood, die zou bemanningslid worden matten. Nee, skipper. Skipper, tuurlijk. Baas aan de wal. Zij is dat. Doch dat maar. Markje, tegen dank. Graag dingen. Voor die verhaal. We gaan naar de opvolger van Klaas en dat is Gjalt de Jong. Alle dagen zullen we zien naar het wedstrijdwetter van de komende dag. En dat is, nou net komende dag, maar dat is Mandy, de Veenhoop. Gjalt, hoe ziet dat eruit? Menje, Veenhoop, tweede wedstrijd. Ja, en een wedstrijdwetter, ja, daar wil wel eens wat discussies her en der over. Van, sommige mensen vinden het dan misschien wat minder wedstrijdwetter, maar dat is natuurlijk heel afhankelijk van de wien. Als het een carouselzielerij is, ja, dat het alle hele wien is, de hele eeuw, ja, dan is het een lastig verhaal. Gelukkig hebben we dan natuurlijk mensen die hun daar heel goed met waande houden. Ja, en dan krijgen we misschien een theaterrit, krijg je dat Aron hier is. Dan is het misschien wat minder voor het publiek, omdat ja, dan kan je misschien wat moeilijker zien waar het voor leidt. Maar het wedstrijdwetter zelf, ja, uiteindelijk zit er natuurlijk nog wel een hele soort in. Lisse Boeten de Geul natuurlijk een hele soort ondieptes. Bij Stobbehoek op het Oerein, ja, daar kan natuurlijk ook een ondiepte lezen. Maar als dat natuurlijk een voor de wiensrek is, dan stonden natuurlijk al die 14 skippen. Afhankelijk van hoe het waait natuurlijk. Misschien wel voor de wien op die tonnen. Ja, en dan jouwt het natuurlijk ook wel eens wat zwierigheden. Want ze willen natuurlijk alle keer zo hard mogelijk om die tonnen dan heen. Maar dat weten we dus net. Of natuurlijk een cruiserekje. En dat hopen we misschien ook in het Grietmansrak op. Wat de laatste jaar net meer west had. Maar dat zullen we Mandy zien hoe de wien waait. En dan vertelt Gjalt dat ik alle jaar weer op radio. Hier is toch vroeger ik van het mooi lange hier? Nee. Oh. Zo sexy had Gjalt eruit shot. Nee. Dat wist ook net, nee. Nou, de Veenhoop. Gjalt heeft verteld hoe het wetter eruit ziet. Mandy. Wat kunnen we verwachten? Nou, het is denk ik noordoostenwind. Dus ik denk net dat ze alle jaren als kijken voor de wind naar Stobbehoek te gaan. Ze krijgen de wind wat zien. Hopelijk kan er dan wat levière worden. En nou ja, zeg het Jood jongen. Hè. Is het hele Iepen Street. Hele naaie meisken vooraan. Grauwde tussen, maar steeds op een vierde plak. En dat jou het goed op als die iedereen naar achter houden. Dus we kennen weer verrassend krijgers bij de Tour de France. De naaien, nooit ze geen doping meer maaien, komen de naaien naar voren. Ja. Dus pas op, die man die altijd doping broekten, die vallen nooit door de koor. Ja, en kist na de wedstrijd van Jood al een prognose aan van de winnaar? Of nou? Nee, had totaal helemaal niks. Maar het is natuurlijk een geweldig opstekker voor de Visser van Grauw. Dat er je bij dit mooie, vaste wienwaar, fjouwer. Man die wil het krijgt treien. Ja, maar dat er Charlotte, dat hij er zo veel en goed bij is. Ja, dat is prachtig. Ja, het wordt weer een mooie dag.
Mandy. Nou, denk er goed Ja. om. En wordt het in Grauwmarktje ook een mooie joen Het van is joen? een hele mooie. Hoe zit Warme simmerjoen. Ja, hoe ziet de plannen eruit? Wat maakt nou nou als commissielid? Maar nou direct naar de prijsuitreiking. En dat wordt het een oerke. En dan geeft het feest in. Ja. Zo'n uren hebben we dat in de tenten. 6 uren staan op papier, maar het is zo'n uren worden vanwege de protesten die er net komen binnen. Ja. Maar daar houden ze rekening mee. En daarom is zo'n uren in de tenten, In de het tenten. feest, prijsuitreiking en dan los in Grauw. En dan zit het er voor die gewoon weer op. Dan zit het er weer op. En dan hoop je vanzelf voor 2 weken op deze jong weer een mooie jong in Grauw te houden. Hè? Zij is dat? Ja, oh, daar ga je hem voor. En daar rekken je hem gewoon op. Een beetje al. Die snitser skipper, daar leidt wel wat druk op. Daar leidt echt wel wat druk Oké. op. Ja. Tegen dank voor die komst hierheen. Graag Dat doe gedaan. ik, Klaas. Man die zoekt die weer. En een man die hoop ik dat jou us weer joggen. Want dan komen we met het Scootjesjournaal vanaf de Veenhoop. Een heel mooie sneuntejoen en snijntalenske. Doeg!